Verstand op Nul nadert première. Ouderenvereniging 25 jaar. Het is vandaag 28 mei. Dit is het PLMA-journaal. Zondag 16 juni gaat de documentaire Verstand op Nul in première in Schouwburg-Venray. Verstand op Nul gaat over 4 mensen met een licht verstandelijke beperking. Documentairemaker Ruud Lense uit Horst heeft een jaar lang 4 mensen met een verstandelijke beperking gevolgd en gefilmd. Een groot deel van de opnames heeft in Venray plaatsgevonden. Lense heeft de 4 hoofdpersonen gefilmd en geïnterviewd tijdens hun dagelijkse bezigheden. Het proces van filmmaken was in eerste instantie nieuw en spannend voor de hoofdrolspelers. In het begin merk je dat ze toch onzeker zijn. We hebben eerst een aantal keren gefilmd tijdens hobby's en zo. En we hebben de interviews met opzet wat later gezet. Omdat ik dan iets meer een band zou hebben met de hoofdpersonen. En in de interviews zijn ze super openhartig geweest. En vertellen ze echt over hun verleden, maar ook over het nu en hun dromen en hun doelen. Dus dat is heel mooi. Maar om het proces, ik vind het proces net zo belangrijk dan het eindproduct. En het is mooi om te zien dat ze ook zelfvertrouwen gekweekt hebben. En echt trots zijn op wat ze hebben gepresteerd. En er is ook een multimedia club van mensen met een verstandelijke beperking. Die hebben mij ook geassisteerd. Die hebben foto's gemaakt, maar ook geholpen met statieven opzetten enzovoorts. En die zijn er ook bij geweest met monteren. En die hebben ook tijdens het proces van filmmaken ook gewoon geleerd. Het onderwerp van de documentaire sprak Lense meteen aan. Hij had zelf nog geen ervaring met mensen die een beperking hebben. Door het maken van de documentaire heeft hij een band gekregen met de hoofdpersonen. Daarmee is ook zijn beeld over mensen met een beperking veranderd. Ja, in het begin dacht ik echt van, ja, een film maken is natuurlijk best wel een behoorlijk proces. En ja, dus als je werkt met mensen met een verstandelijke beperking, is het soms wel lastig om... kijk, je regisseert een documentaire ook. Je moet ook vragen van, hey, zullen we dat opnieuw doen, dat opnieuw? En ja, ik vroeg me wel af hoe ze daarop zouden reageren. Maar dat ging toch behoorlijk goed. Het vergt voor mij wel extra energie. Want het moet toch wel bijna in één keer goed gaan. Maar ja, ze hebben me echt verbaasd. En ja, ze zijn op hun eigen manier heel inspirerend wel. En ze hebben ook wijsheden waar je zelf versteld van staat. En de film laat zien dat die mensen meer kunnen dan we denken. En dat het goed zou zijn om die mensen wat meer vrijheid te geven. Ruud hoopt dan ook dat het publiek deze boodschap uit de documentaire meeneemt in hun mening over mensen met een beperking. De hoofdrolspelers zelf hebben de documentaire al gezien. Zij waren trots en blij met het eindresultaat. Ja, nee, de hoofdpersonen waren super tevreden. Ik vond het wel heel spannend, ja, omdat je niet weet hoe ze gaan reageren. En dus bijvoorbeeld Jan, die heeft zichzelf nog nooit teruggezien. Die heeft geen foto's van zichzelf of niks. Dus ik was wel heel benieuwd hoe ze daarop zouden reageren. Maar uiteindelijk vond iedereen het super leuk en mooi. En het was wel confronterend en er waren ook wat tranen bij. Maar ze stonden toch wel heel erg achter het verhaal, ja, en de boodschap. Zondag 16 juni gaat de documentaire om 1:30 's middags in première in Schouwburg-Venray. Vooraf zullen de hoofdpersonen en crew in stijl aankomen over een rode loper bij de Schouwburg. Er zijn nog kaarten beschikbaar voor de première. Deze zijn verkrijgbaar via de Schouwburg. Mensen met beperking zijn heel eerlijk en die zeggen gewoon alles wat ze denken. En wij zijn ook gewoon mensen met gevoelens. Het is niet mooier of minder mooi als dat het is. Oranje-Wit, uitkomend in de hoofdklasse A, speelde zondag met 7-7 gelijk in de uitwedstrijd tegen nummer 3 op de ranglijst Stormvogels. De ploeg uit Leunen eindigde op de voorlaatste plaats in de competitie. Op 9 juni spelen zij in Sint-Oederode een beslissingsduel tegen nummer 7 van de hoofdklasse B, Bladella. De korfbaldames uit Bladel eindigden op een voorlaatste plaats in de hoofdklasse B met slechts 4 punten uit 14 duels. In die klasse eindigden de Merels uit Melderslo op de laatste plaats en degradeert daarmee naar de overgangsklasse. Ouderenvereniging Ons Genot van de wijk Landweert bestaat 25 jaar. Morgen wordt dit samen met de leden in wijkcentrum het Stekske gevierd. In de jaren heeft het bestuur veel zien veranderen. Zo worden de ouderen steeds ouder en ze zijn minder mobiel. Daar worden ook de activiteiten op aangepast.
Elke maand wordt er een activiteit georganiseerd. Nou, we organiseren kine, Sinterklaasfeest, kerstfeest, midgetgolven. Wij organiseren themamiddagen. Woensdagmiddag wordt het jubileum gevierd. Dit gebeurt met de leden en het bestuur bij elkaar. Wij hebben gewoon gezegd, we doen het gewoon met z'n allen. We hebben ze een briefje laten invullen of ze kwamen. En dan kunnen ze daarna onder het genot van koffie met vla en wat hapjes. En daar is dan muziek bij. En na afloop, als de muziek stopt, dan krijgen ze een koffietafel aangeboden. Op dit moment heeft Ons Genot 240 leden. Dat lijkt veel, maar er komen weinig nieuwe leden bij. Of de vereniging het 50-jarig jubileum haalt, is dan ook onzeker. Nou, dat is de vraag. We wachten vanaf, want de mensen hebben zoveel om zich heen. De computer is inmiddels gekomen en noem maar op. En mensen zijn veel mobieler. En ik weet niet, het is een vraagteken. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond is er een nieuwe uitzending van Regio van de Smaak. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er veel bewolking. Er zijn lange perioden met regen of motregen. Overdag is het half tot zwaar bewolkt. Het wordt 's middags hooguit zo'n 14 graden. Nog steeds kouder dan de gemiddelde temperaturen rond deze tijd. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.